Goedemiddag, dit is Rimburg in de gemeente Landgraaf. We gaan zo meteen beginnen aan het waarvan we hopen dat het een nieuwe vastelovendstraditie wordt. De tweede Einzelgängeroptocht gaat hij zo meteen langstrekken. Tussen de 100 en 111 Einzelgänger gaat uiteindelijk hij onger aankomen bij Café der Eck en bij Hoeve de Kruidstraat waar we stond. En die werden becommentarieerd en ook nog eens beoordeeld door onze jury onder leiding van Tom Doesborg. Tom, geeft dat eigenlijk wel goedemiddag en punten geven en ook nog vertellen wat er gebeurt? Dag Ruud, goedemiddag. Nou, dat gaat niet. Dat is natuurlijk onmogelijk. Ja, ik heb geen 8 arm, maar ik heb wel 2 collega's neven mij die dat allemaal heel goed weten. Door Roger Lataster uit Kerkrooij. Welkom gepokt en gemazeld in de wereld van de humor. Roger, die de tweede Einzelgängersoptocht. Ja, dat zei je al. En ja, ik freue mich erop. Ik ga immer zien, ja, spelen wenn ich goed ben, dan weet ik niet over Einzelgänger. Ja, goed zo. En daarneven Robert Jansen uit Kapel, uit Panningen. Die heeft weer een beetje de humor van zeg maar, de wat kadere, ärmere grond. Hè. Dat is altijd iets andere humor als op de lus. Robert, dat heb je voor het eerst uit, zeg. Ja, eindelijk. Want we zien een klein beetje linkse show verfijnd om dus zo'n beetje van die plexiglaas plaats gegeven. Dat ik ook een klein beetje meer mag zien. Dus als ik hoef niet meer gans op de hoek te kijken. Ik ben wel benieuwd wat ik straks allemaal heen op mijn gaaf zien komen. Ja. Maar het wordt leuk, denk ik. Even kort, terwijl zich de koffieregels en de bak en zo. Wat weer de thema's, Roger, Robert? Fortuna? Ja, politiek, de vluchtelingen. Ja. Bijvoorbeeld het weer. Of Amerika, Donald Trump. Het weer. Ik denk dat het weer natuurlijk een thema is wat oes de vastelovend is. Ruud. Blijf ik hangen. Het weer, dat blijft hangen. Het weer blijft hangen. En koffie? Ja, vanmorgen wordt het echt vreselijk en nu is het terug verand de zon gezien. Gaat gans goed komen. Jury hier in Rimburg is er dus klofuur. Verzond eigenlijk de Einzelgängeroptocht het enige vastelovens gerelateerde evenement waar de jurering er gans eerlijk aan toe gaat. Desondanks hebben we vorig jaar na afloop van de optocht get vervelende mailtjes gehad. En omdat we die eerlijkheid willen benadrukken, hebben we dit jaar voor het eerst een caféjury in het leven geroepen. En die caféjury zit in het dorp dat de Einzelgängeroptocht volgend jaar in 2017 met hoofdvasten gaat organiseren. Mechelen. En we gaan eens even kijken in Mechelen. Ja, kijk, daar zijn ze al. Goedemiddag. Beetje zin erin. De afvallig geloven zijn ze. En helemaal. Hey, gaat het gebeuren? Ja. Nou, we kunnen dit wachten. Ja, we zitten hier zeer nerveus achter de jurytafel. Aan de koffie. Aan de koffie. Gespannen. Laat maar komen. Het kan dus niet lang genoeg duren. Ja, zo gaat dat dan. In Mechelen zit ze er kloorvuur. God metrekenen daarachter, dan gaat het gans lukken. De Einzelgängeroptocht in Rimburg van dit jaar moeten we natuurlijk eerst nog even gaan. Dat kan zo meteen officieel beginnen. Maar vooral heb je lint over de weg. En dat lint wordt natuurlijk doorgeknipt. Zou ik gans makkelijk zelf kunnen doen. Dat wordt eigenlijk het allervlotste. Maar het is niet in functie van een presentator. Dan moeten we toch echt het hoogwaardigheidsbekleders voor gaan. En dus dit neer mij wethouder Rechterschot van de gemeente Landgraaf. Die gaat over Einzelgängerzaken, dat klopt hè? Oh, ik dacht over een lint knippen, maar nee, over Einzelgänger. Ja, of ze een wethouder in Schier in henken, zou je weet eigenlijk niet gans goed. Want knip ze dan niet de coalitie door. Dat zou kennen, dat vind ik wel een goeie. Gelukkig kiest ze hulp van de man die zijn laatste plichtpleging van het vastelovenseizoen ingeet. Prins Ronder, eerste van de Wespelen. Ja, hallo. Zie je het vochtige oogjes, want dat weer de laatste waarom? Nou, dat is nog niet het laatste. Vanaf de 11 tegen de wier. Dus wat ze nu zien is alleen de kou. Het is gewoon geen kou. Het is nog het, ja. Ronde best handig, dat weet ik. Dus dat doorknippen, dat gaat de gans goed lukken. Dat geeft me zeer zeker. Met hulp van de jeugdprinses Nikki. Hoi Nikki. Hoi. Spannende dag. Ja. Hey, zou we het gewoon gaan doen? Dan komt voor de Schier aan hem. Ik stel voor dat wethouder Rechterschot de Schier aan Prins Ronde eerst gaat. Gewoon van de vuren. Dit is hem. Pak hem maar, wethouder. Het officiële moment. Als de 2 dames, dat lijkt me het leukste, het lint even strak worden, dan kan de Ron dat gans erg makkelijk doorknippen. Ron, daar geeft ze jong. Het lint is door, het applaus klinkt. Dat betekent dat we zo meteen Ise van Vara Victoria uit Rimburg gaan krijgen. En de Ise Einzelgänger, die hoort zich natuurlijk nergens aan op. Dat kunnen we vervaren. Ja, maar voor zo'n het gaat natuurlijk de Einzelgänger die slissen bij de harmonie. Maar het is ook fijn om te horen dat ze dus blijkbaar ook gewoon hun ziet nemen hun act te doen. En ik dacht ook dat dat de bedoeling was. Voor ze om ze dat podium te hebben.
Robert begint spontaan te zeggen. Nee, mooi Robert. Ja, mooi. Eigen repertoire? Dit is wel vastgelopen, maar de fanfare die zo aan die voorbij drukt. Oh ja. Oh jee. Deze alleen iets oedend stippelen. Ja, zit erop maar, ik stippel nog op de hoed. Maar goed dat ze onze gang is opgekomen, hè? Dat ze ook deze ganghoed-optocht uitstippelt. Voor de rest, en aan de straat. Blijkbaar Hans de Barlijk heeft met mee gehad. Verwijgt zijn vinger. En ze heeft dan allemaal verf bezig te zien, wat Duits. Dus allemaal stippen. Royal en groen. Maar dan weet je, dat is ook niet op een goed zetten, want ik moet die ganse route volgen hier zo. Kijk. En dan routebeschrijving erbij. Petra Jong is dit. Gewoon uit en dan zeggen ze maar gewoon tegen me gaan dan. De vraag is natuurlijk gelijk met z'n allen. Ja, hier lang. Ik ga maar überall man. Kijk het zo. Kijk het zo. Ja. Dan is het niet te hopen dat de rest wacht tot de verf droog is. Voordat ze nee, want daarachter zijn er al nummer 2 komen, dus... Het is goed, dat is de omlaats, Robert, want Petra is nummer 2. Nummer 1 was de fanfare. Oh, natuurlijk. Oké. Hoewel dat natuurlijk... Ja, simpel, heel eenvoudig, vrolijk. En de goede opener van de Eindselganger optocht 2016. Ruud is bij nummer 3 of niet, Ruud? Dat is Ruud. Ja, dus is dat de mensen gaan metwerken, die kieken met Peter op. Ja. Zelfs hier voor op. Kijk, dat is ook iets voor de jury. Zo. Kijk, nu pak ze eerst groen en dan geel. Dus er zit ook variatie in. Groen, ja, het is wel de vrijheid van de kunstenaar. Ja. De kleuren zijn gekozen, maar de volgorde blijft
Wat confetti. Oh ja, een streep. Oeh. Dat is speciaal voor dit. Ja. Goed zo. Net daarneven. Dat ze niet ons hukske overal oplopen natuurlijk. Mooi. Het is lakverf. Niet milieuvriendelijk. Dus ook voor het Joost dit de streep nog die andere ek. Dankjewel Peter. Dankjewel. En toch lekker dat de mensen 3 rieën dik langs de kant zien komen staan. Ja. Zundkist erbij. Het is zo aangenaam. Het is nu een echt optocht weer. Het is lekker. Ja. Kent ze die gaan kleien. Ruud. Wat een stellage is dit, zag. Wat lief? Wat een stellage als ze bij ligt. Ja, goed, moest toch gaan doen, hè. Dus, Wordt het nog eens even gaan zien? Ja, met dus, commentaar erbij, van ikzelf. Dat mag zichzelf becommentariëren nog. Ja, dus... Ja, luister, beste mensen. Heb ik er wel eens een vraag voor de gemeente, of voor het ABP, of voor Nuon. Scheidsrecht van werden allemaal. Dan moest ze bij Jantje zijn, dan moest ze bij Pietje zijn, dan werd ze door ergens checken en allemaal. En wat is het geval eigenlijk? Ze sturen het gewoon van het kastje naar de moer. Vergeten. En applaus voor het publiek, ja, zeker. Pas op, de verf is zo net gans ruig, maar het kunt goed. Oké, dankjewel. Ja, dat gevoel hebben we natuurlijk allemaal wel eens. Ja. Maar wel leuk gemak zeg. En eigenlijk een kerstje naar de moer. Mooi, en dan schuift hij zichzelf bij zo'n... Heel simpel. Ja, heel mooi gedaan. Maar is dit nog Einzelganger? Dus voor zo'n wagen? Nee, wat? Vind ik niet wel. Ja, oké. Wij kennen Marlijn Douwen, hè, dat meisje, dus dat is een Einzelganger. Ja. De GSLN wat ze bij die gast is... En het grappige is, door even zijn moer te tellen, dan schuift hij van het kerstje naar de moer. Verder niet, en zijn echt... Vraag eens naar de gemeente. Wat kan gestaan toe? Vraag eens, neem eens, dan moest ze dit, dan moest ze dat, dan moest ze zus, dan moest ze zo. Dan was het toch hartstikke gek, want er was toch helemaal van het kerstje naar de muur gestuurd. Leuk. En dan stuurt ze gewoon echt de kop tegen de moor, hè. Onnak. En dat gaat keihard hoor, bij zo'n gemeente. Ja. Dankjewel. Dat is niet alleen dit, hè. Nee, dat... Ik op de goede plaats trekken. Luc, we hebben alleen kerstjes. We gaan van de moor naar het kerstje. We gaan van het kerstje naar het kerstje. Televisiekerstje. Ik heb het niet goed zitten. Wie is dicht? Sinds wanneer? Nou, nee. Dat wordt nog niet. Ik sta Einzelganger, dat is ze. Die van het kerstje naar de moor, dat was Luc van Nul uit Geleen. Okay. En deze mensen hadden dus... Nee, die hadden inderdaad... Nee, echt niet goed zitten. Heeft hij de box verkeerd dan op? Dus, er klopt helemaal niks aan. Wie heeft dat gedaan eigenlijk met die hotels? En daar hoef ik niks te zeggen. Zou het hem lukken, een vuur, einde optocht? Alles goed te hebben. Alles goed te hebben zitten. Oh, wacht, ik heb nog wel. Ik doe het, ja. Het hemd is al in de box, maar de sliep zit ook nergens nog, hè. Ja, maar dit is wel heel mooi. Dit is... Met zo'n bril denk ik ook niet dat het ooit goed komt. Een heel klein beetje theater. Mooi, hè? Heel klein. Wat zag je, Robert? Erik Seuren uit Neer is dat. Uit het Griek van de Kubussen. Kijk je achter. Leptegans niet. Prachtig, hij zit niks. Nee. En hoe staat precies wat hij bedoelt. Hij is niet bewust van hoe hij is. Ja. Het is hem niet gelukt. Zijn vrouw zit straks. Wat is ze geweest vanmiddag? Ja, weet van niks. Ja, het is echt links omgedraaid, achter zijn vuren, ungetje boven. Had het echt niet goed zitten. Nee. Echt leuk. Nee. Het zit nergens nog, Nee, helaas. Misschien volgend jaar, Erik. Ja. Misschien eerder beginnen. Erik, misschien volgend jaar. Dat kan wel lukken. Doet die deur dicht om het tocht helemaal. Wel leuk. We luisteren even mee wat is mevrouw uitleert. Kom we samen proberen. We samen proberen. Wacht. Ja, we kunnen ook nog. Deze mevrouw wil wat uitleggen, maar ja, dat kan ik even zingen man. Ja? Ik heb toch Freddie Mercury in één keer aanzetten. Kan er nog de stof zijn? Dat vind ik wel eerlijk. Heet hij nou nummer 59? Zet wel zo. Ik wil nog niet weg. Ja, ik wil nog niet weg. Wij willen nog meer zingen. Ik wil nog niet weg, gewoon uitremmen. En dus juist Freddie Mercury herkennen we. Met het blonde is een drummer. Jessica,
onze Freddy is weer tot leven gekomen, jongens. Heerlijk, hè? Lekker ding, hè? Dus de mensen langs de kant kregen de tekst. En die hebben de tekst gemaakt op Ik wil nog niet weg uit Rimburg. Ik wil nog niet weg met zijn Einzelganger optocht. Ik ben verleefd op de lui. Ze zien hier zo aardig voor ons. Ik ben verleefd. En gelukkig zingt dat een lekker lied, hè? Het is een werm van te weer van zo'n stemmen. Ja. Robert, wat zei ze net? De drummer? Ja, want Fred Murphy, daar kennen we in het roos, maar de witte, dat is wel een drummer. Dat klopt, de drummer van ja, precies. Dus dat was met die blonde hoor. En licht qua gezicht zelfs een beetje. Dat is dan Roger Taylor, hè, voor de muziekkenners onder ons. Freddy Mercury. Freddy Mercury en Roger Taylor. Ja, dan pakt ze het afscheid met de stofzuiger. En misschien voor de jongere kiekers onder ons, dat is de videoclip van Queen, I Want to Break Free. En dan lukt Freddie Mercury zo met ja. Maar het is een beetje een déjà vu, hè? Vorig jaar waren ook erbij. In een andere uitdossing. Oké. Conchita Wurst. Met dameskleding en zangdingen. En snorren. En snorren, ja. Maar Ruud Klein is bij hem. Ik wil nog niet weg. Ruud, heb ze geen zin om met hem te praten of heb ze geen vragen? Hadden een snor, dat vind ik niks. Wat zei ze, Ruud? Hadden een snor, dat vind ik niks. Mag ik het vullen of de egg is? Ja. Dat is echt wat ik, ja? Ja. Als het een beetje zwart gemaakt, maar dat is er weg. Ja. Wordt het koud maar weg, wil ik even weten. Want ja, panties en zo. Kort of koud? Koud. Koud niet, wel kort. Wat kort? Ja. Is de route te kort? Ja. Echt? Ja. Dus volgend jaar 5 kilometer, minstens. Ja. En dan op Hakkenschoon gaan ze mee lopen. Ja. Zeker. Hey, zo betekent weer een refrein, hè? Oh ja, wacht even. We pakken even pak hem erbij. Ja. Even op nu. Maar dan ga je nog geen kans op nieuwjaar zetten. De sneak zit voor niks en dan zet ze op Duits netwerk, dus dat geen geld kosten. Ja? De kumper, hè? Ik wil nog niet weg. Ik wil nog niet weg. Nu weet ik het niet meer. Ik wil nog niet weg, gewoon uit Rimburg. Het is hier toch veel te leuk. Oh, dat rijmt. Ja, ik wil nog niet weg. God bleef, laat ons nu toch hier. Applaus voor de Freddy. Ja. Prachtig gezongen ook. Alleen als ik gewoon tel, dan tel ik 2. Maar dus even voor de zekerheid nooit tellen. Dat is een Twijnselganger. Ja, maar ze hebben wel ieder een nummer. Ze hebben wel ieder een nummer. Okay. Heel ver van elkaar, maar gaan samen in de optocht. Is dit vanmorgen samen? Ja, is het. Is er een reglement voor? Nee, ik heb er dan op nog kijken. We hebben geen reglement. We hebben hier wel de volgende. Ja, zeker. Dat moet ik zeggen. Nou. Heb jij die al gezien, die van de politie? Die ben allemaal voor blauw op straat zorgen. Ik ben ze naar eigenlijk gekomen. Dus ik denk vanmorgen, weet ze wat? Ik doe die maar eens dat blauw kleedje aan en dan zorgen ze daar in Limburg van het blauw op de straat. Maar anders komen die er toch niet. Ja, en het helemaal alleen te doen, dat vind ik natuurlijk ook niet leuk. Dus ik denk, weet ze wat? Ik zorg nu dat er meer mensen blauw zijn. Weet ze wat? Hier, dit kan ik ook blauw maken. Ja, zeker. Oh, dus de cameraman is de klas. Ja. Hoi, meer blauw op straat, zei ze. Ja, zeker. Nou, ik stond op straat en al die lui stond langs de straat. Dus ik denk dat ze mij moest hebben, net. Ja, zeker. Kom eens hier. Maar het blauw jasje, dat zit toch fantastisch. Dat komt helemaal goed. Alsjeblieft. Zeker. Dat is meer dan voldoende, dat beetje wat ze hebben. En hoe blijft het hij veilig, ook in Rimburg? Ja, zeker. Nou, ik geloof dat ik naar huis ga in elk geval. Goed zo. Amuseer je achter. Ja, dank je. Heb jij die van de politie al gezien? Ik zie die nergens. Die zorgen normaal voor blauw op straat. Maar ja, ik denk vanmorgen, weet je wat? Ik ga voor blauw op straat zorgen. En als het dan niet van de politie ligt, dan doen we het er niet van. Dus ik denk, doe toch die kleedje maar eens aan. Zorg eens dat het blauw is. En dan zorg ze dat eigenlijk die nu even de kant van de weg.
ook een beetje blauw zien. Blauw weer, ja zeker, maar weer en veilig en veel gezelliger. Ja, het heeft een kletje aan. Het kletje aan. En blauw aan. Zien die nieuwe Ja, zeker. Die nieuwe pakken van de politie, zien die ook blauw? Nee, die is zwart. Dus eigenlijk is dit... Ja, het is achterhaald. Dus op die eerste plaats respect voor... in de... Dag. Wilt jij ook met helpen voor het blauw zorgen, veiligheid en zo op de straat? Tuurlijk, ja, tuurlijk. Dan moet ik u even de deur opmaken. Ja, kom maar even binnen. Ja, zeker. Kom hier. Goed zo. En nog één. Oké, blauw op straat. Goed zo, dankjewel. Dankjewel. Gauw toe. Nou ja, respect. Je in de blote armen. Je zit er in één keer beter Ja, uit. dat is een beetje gesminkt. Blauw gesminkt, fijn durfsblauw in dit geval. Ja. Die ogen komen een stuk beter uit. Mooi hè? Dankjewel. Kiekje van de dag. Ik kom ook eens even op foto. Even. Dat is fotogeniek. Het wordt echt gewoon uitgelegd werden hoor, dat weet je. Ik een beetje, ja? Zo? Ja, zo. Vaak. Moet ik ook lachen of niet? Ja, natuurlijk. Ook lachen, ja. Ja, zo. Ja. En verder! Vlot bedoelen, ja zeker. Ik heb je nog een keer. Ik kom zwanger op worden, dank je. Ja, dan loopt ze gewoon op de foto staan. Geweldig. Kiekje van de dag. Dus is het natuurlijk allemaal die... Doe tegelijk. Doe maar van Roger. Alleen Roger. Ja. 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 Weer even lachen. Ja. En verder. Spreken. Ja, en het is een lekker vutje. Het is een lekker vutje. Goed zo, dankjewel Pierre. Dankjewel. Pierre Bagger uitgenouwd. Dankjewel. Hartstikke leuk. Gang maar er doorheen. Dankjewel allemaal. Mooi goed. Dit wordt de laatste. Ik heb net telefoon gehad van de burgervader even Landgraaf. Hij zit wel busy. Ik zeg in Rimburg bij de Einzelganger optocht. Zitten alles afgelassen. Ik zeg doe niet. Ja, absoluut het thema natuurlijk in de afgelopen vasteloven. De afgelasting van allerlei activiteiten en optochten. En hij last hem echt af. Is alles afgelast? Oké. Dankjewel. Fijn dat je dat even kunt melden. Jacques Ploem is dat. Jacques Ploem. En ingespeeld groen op inderdaad de afgelasting. Ja, de afgelasting. Het weer, we hebben het gezien. En dus is dat het pitchspel, want je krijgt direct 's morgens alle berichten van Jete Durft nog op. Kom maar. Kom maar. Ja. Er is wel eens dat hondjes weer genoemd als tekkeltjes, dat zijn worstjes, maar dit zie je met een komkommer roken. Dit is leuk. Je merkt meteen, hij blijkt niet hard van op. Dit is... Kennen we dat bierslag van Doe en B zijn? Want... Ja, daar is ze. Ja, dat heeft ook roken. Ja, dat is een eugse. Sterke tekst ook. Kom op. Heel sterk. Zullen ook een naam hebben. Het is niet komkommer. Het is komkommer. Komkommer. Ja, mooi. Dat is een kleine, hè? Kleine komkommer. Komkommer. Er geeft trouwens geen putjes volgens mij. Kom. En loester nog. En je loester nog. Kom. En wie heet het? En loester nog. En is ook zindelijk. Ja. Niks genoeg. Mooi. Oh, netjes. Kom maar. Kom maar. Zit toch met die kabel in de kruis. Kom maar. Hij is bang voor kabels. Ja, heel leuk. Dankjewel Annette. Annette Helweg uit Nut. Nut. Ja, echt leuk. Ik ben in de blui van mijn leven. Ja, dat overvallen nou jammer. Ja, Rup zegt dat ook altijd. Ja, natuurlijk. Nog helemaal. Ach, ik ben ook zo jong. Geef hem geen water, schiet hem in slaap hangen. Frank Peltzer. Oké. Subtiel. Ja. Heel subtiel zou ik zeggen. Ja, mooi. Ja, het is, je moet er even over nadenken wat hij bedoelt. Hij is dus in de bleu van zijn leven. Dadelijk horen ze hem nog van de weg. Potloodventer. Ja, het is een beetje... Jongen, dat
De cameraman heeft hem net steeds niet, hè? Het blunk is er niet geplukt, hè? Nee. Het blunk is er niet geplukt. Nee, dat is duidelijk persoonlijke censuur door de camera. Haal dat toch een beetje... Ja, we hadden Kinger die kijken. Moest ze met oppassen. Ja, maar dat wordt netjes aan. Maar Stefan wil het geen even zien. Doe hem nog 1 keer daar voor ons. Dat kunt je. Kunnen ze wel stoppen met kleuren, nu? Ja. Oké, jongens, je kunt wel stoppen met kleuren toes. Mooi. Kom maar weer kijken. Oké. Ik ben nog weg kwijt. Och, dat kennen we regelmatig al nu wel eens verhogen. Ik ben nog weg kwijt. Ah, oké. Ja, hij is er weg kwijt. En dan zie je hem nog stukken en dan ziet hij hem. Daar is ze. Ja, hij is het uitgestippeld. Ja, ik kan het zeggen, dit is wel goed. Maar goed, waar is er nergens nou? Björn Schaapkens. Uit Heerlen. Björn Schaapkens is Heerlen. Ja. Ik ben er weg kwijt. Die kan zich morgen ook niet meer op het werk verturen dan, als ik de naam heb genoemd. En als er een Schaapkens over de dam is. Hè? Ja. En Schaapkens, waar was jij gisteren? Applaus. Als er de week weer is, dan Die stik van jullie zien even. Waal ook weer net wie Schaapkens. Zelfde broek, zelfde jas. Ja. Die stik van de jaloezie. Is dat ook een combinatie dit? Dat is een broer volgens mij. Dat is Nico Schaapkens. Ah, oké. Stik van de jaloezie. Ja, jaloezie. Ja. Zo. Dus als je plakt maar tegen de kop krijgt. Bekende langs de weg. Ja, daar hoeft niks bij verteld te weer, hè? Nee, dit is... Nee, maar wat ik een klein beetje mis, van dat ze niet kan zien dat er ook echt jaloers is of schet. Dat is al stil dat er met een vrouw bent gelopen. Nee, er zit geen dubbele. Nee, dat is geen dubbele bodem. Ja, nee, wel een jaloezie. Beeld is mooi. Maar hij stikt wel. Luxaflex. Maar hij stikt in de jaloezie. Dankjewel, hè. Dankjewel. Het zit pas snorren, Nico. Ja, hoor. Ja, hè? Maar doe het, maar ik zeg niks. Ja, mooi, hè? En kom er dan maar zoet nog, hè? Kom er nou nog maar eens zoet. Goed de jaloezie. Ik zoek een vrouw met veel pieken. Een vrouw met veel pieken. Ja, dat kan ze lang blijven kijken hier in Rimburg. Ik heb niet gehoord dat hij veel rieke vrouwen... Goed, al dubbel op, hè? Pieken, pieken van de kerstboom. Maar pieken ook geld. Pieken geld, ja. Ja, nou, voor de dialecten die dat niet erin hebben. Ja. Nou, laat de kerstmis maar komen. Maar ja, ook een vrouw met veel pieken had zien dalen. Kan nog niet de richtige vrouw, ben je? Nux, de Jansenweg, Nux kunnen vingen. Daar staan er een paar. Kijk, misschien hebben die wel gaan pieken daar. Met de delegatie van Mechelen. Het kan wel pieken. Och, niks. Ja. En ik heb zoveel gekleurde pieken. Jan Hansen uit Baaksem. Ja, is de druk van iedere man, hoor. Riech trouwen. Ja, dat wordt er nummer 39. Misschien gaan we eens even te gaan schakelen naar onze caféjury die in het organiseren dorp van volgend jaar in Mechelen zit. Even kijken, jury, kennen met jullie. Ja, Ruud, het is super gezellig. Er zijn zoveel leuke originele dingen wat ik hier gezien heb. En met heel die wordt gezellig, hè. En ook en met de... Ik heb zoveel verrassende dingen gezien. Zoveel gezellige dingen. Voor hen is hij zelf wel heel gezellig. Oh, maar ja goed, ik stop even omdat ik wil weer kijken. Tot een andere keer. Hoi, hoi. Ja, Mechelen, dat ging net ganz goed geloof ik. Maar blijf vooral metschrijven, die punten van u. Die kregen voor strak was binnen. Dat betekent dat we nog een Einzelganger of 60, 70 te gaan. Gaan we weer dus met de optocht. Tom, zie ze waar gaat komen door.
Dankjewel. Spaskapel, harmonie. Uit de Groenstraat. En volgens mij zie ik hier de prinses van de Geten er nog tussen. En deze meneer, wat is toch mijn mis? Die ging nog als een speer. Met carnaval ging je nog een speer. Nu zit het er helemaal doorheen. Nou zit er helemaal doorheen. Is het er doorheen, ja. Wim Ummetum letterlijk weer. Uit Serum. Kijk, prachtige stoel. Ja, hij zit er echt doorheen. Mooi. Leuk gemaakt. Leuk gemaakt. Ja. Ja. Zien we er bijna? Ja. Hebben we gehad. Gelukkig zitten we helemaal door. Wim zit er echt doorheen. Echt helemaal mooi. Leuk gemaakt. Prachtig op deze stoel. Zo'n stoel. Ja, heel mooi. Complimenten. Ja. Ik krijg hem nog een keer. Ons ook conditie hebben, hè? Ja. Maar ook immer weer een rustmoment. Ja. Ja, dit is... Hij hield zich van, hè, Roger? Ja, dit is mooi. Dit zijn hele kleine scènes theater, ohne dat er echt iets gebeurt. Maar zoveel zagen. Nou Wim, applaus voor Wim Ummetum. Hij heeft het geholpen, uit Serum. En echt vakwerk, dit stoel. Ja, is ze moet bij de winkel niet kochen. Dat moet ze zelf maken. Ik heb zo wat verbeuren, hé. Gratis borstonderzoek, ook kijk door. Gratis, is allemaal op. Ja. Uitdagend. Kijk, ik kreeg ook commentaar van de ziekkant. Ja, jong, leuk is het anders. Ja, ja. Ik heb de vraag niet dan zo hè, succes hebben gehad. Ja. Ja, maar ik heb ze dus voor dubbele gevoelens als ze zaken zoals over vluchtelingen. Ja. Maar ik kan me ook voorstellen dat een bosonderzoek, dat is natuurlijk ook niet voor niks. Nee. En dan komt zo'n man die dan leuk wil zien. Ja, maar dat is natuurlijk immer de ellende van de humor. Hè. Ja. Je kent moeilijk met gekke rennen rekening houden. Ja, maar het geldt voor dich dan ook met die vluchtelingen. Ja, nee, maar dit is ook een kwestie van smaak. Zeker. Uiteindelijk is, ik vind ook dat dat moet kennen, absoluut. Alleen is het een kwestie van smaak. Welke grap erover gemaakt wordt. Ja. Dankjewel, Huub. Huub Derks uit Neer. Ja. Hebben ze succes gehad? Hebben ze met gedaan? Ja, hebben ze met. Ik wil mijn borsten er wel in leggen, Huub. Maar of we die verdiend zo willen onderzoeken? Ik weet het niet. Oeh, wat gebeurt hier? Is dat dokter Bibber? Kiekoperatie. Dat is al een smerige kiekoperatie. We gaan nog eens meekieken. Uniek op L1, de allereerste kiekoperatie. Live op L1. Nou. Dus speklap saté. Heel mooi, ja. Je hebt van alles, hè? De lever. Ja, een stukje anatomieles. Ik denk best van het voetballen. Ja, dus het is er zo. Ja, het is doorbieten, jongens. Het is doorbieten. Zo'n oranje. De oranje dames die wel op Silicon redden, dus het is allemaal... het is allemaal Ja, dit gaat over het EK 2016. Ja. Alle oranje pakken zijn uit de collectie gehaald. Ja. Oh, wat een deceptie. Ja, maar ja, ik ben er zelf wel overheen. Ja, nou, het moet allemaal nog komen. Ja? Nee, volgens mij begint dat pas echt wanneer het toernooi begint. Dan kun je pas realiseren wat er eigenlijk gebeurd is. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik geloof niet dat het niet van de zomer zal verpesten. Even kijken wat er Wim Jacobi zegt tegen de Lu. Wim Jacobi uit Heerlen. Dat vind ik ook. Ja, dat vind ik ook. En dan,
eigenlijk wat is een gebied op een vrouw ligt. Ja. En ik ken op een echte man ligt en dat doen ze dit. Ja, dat is wel erg. Want het stroopbeeld zal ganz anders zien dan 10 jaar geleden natuurlijk. We hebben heel oranje bij verschillende versierde stroten. Is er ook niet een Barbie-pop die als oranje fan is uitgebracht en die is in de collectie gehoord, nee? Oh ja, precies zo. Dat is wat Wim eigenlijk aangeeft. Ja, maar dat kan natuurlijk niet. Mee spelen met Nee, Barbie. Nee. Er is een oranje fan Ken uitgebracht door Barbie. Een Dat zit er oranje Wim. band? Een oranje fan Ken, van Barbie Ken. Ja. Oh, dat ken. En die is uit de collectie gehoord. En hij is dus Ken. En dit is 59 alweer. Sorry, 69. Oh ja. En dat ken natuurlijk niet. Dat ken ik. Nee, dat ken ik niet. Een oranje fan Ken. Nou, wat ze niet allemaal bedenken. Hij had het eruit. Nee, die... Want hij maar schuiven. Dat maar schuiven. Aha. Ja. Het had een systeem. Ja, dan vind ik dan net te weinig medaille met het lot en schuiven. Ja. Hij had wel een actioncam op de... Maar er moet meer beweging in zitten. Ja, die zingt in de broek. Die had alle schuiftrombones die ik kon vinden, die had er bij de hand. Ja. Dat is de machine. Ruud Kleine, die is al bij nummer 70. Het tijd van bezuinigingen is blijkbaar nooit voorbij. Ik dacht dat het gaat beter gewoon met de economie, maar dat is nog niet gelukt. Hè? Nee, dat is nog niet helemaal gelukt. Ik zie hij dure... Ja, dat is de logisch. Ja, zeker. En ik zie er ook ganse duur tuiten nog hangen, dus dat ging nog niet echt zo goed. Ja, het ging niet goed, maar nu worden laatste uitgaan. Nu ga ik geld doen om overal te doen. Best een besparen. Nu ga ik besparen. En die schoon kennen nog op Marktplaats. Ja, die kom ik goed kwijt. Maar nou kosten ze geld, dat maakt me niks uit. Ik ga nu geld overhouden. Vanaf nu weer het leven feest. Ja, zeker dat, zeker dat. Leuk dat ze hebben, amuseer ik. Dank je. Ruud gaat altijd nog die vrouwenvriendelijke onderwerpen. Eindelijk voor die hitte nog wel gaat met, hè. Maar wel ook prachtig kostuum gemaakt van stropdassen. Zijn jas. En hij had zijn vrouw in de kliko geworpen. Ja. Maar ja, in de griezen, hè, dan moet dat niet in de groene zien eigenlijk. En de is dat niet organisch afval? Maar goed, met de make-up en zo is het misschien niet goed met die groene te gooien. Er zal nog het een en ander aan aangepast zijn, dus het is gewoon chemisch afval, groot chemisch afval. Rob de Horst uit Lin. Ja, mooi. Zo'n jas aan. Dat is altijd goed een optocht, of de schoolmoeder, of die vrouw, even wat ze houden. Dat ding zit een spultoes vast gaat anders of zo. Want mensen lachen er met ondertussen. Ja, maar het is ook de spiegelvuur. Ja, het is voor het publiek. Ja. Dat man en vrouw om elkaar zien ze wel langs de weg. U heeft allemaal zoveel geld doen. Het grappige is, toch die draagtassen. Van Versace. Van Versace, Armani, dat zijn dure merken. Dus je weet wel wat er wegduidt. En die vrouw die langs de kant die denkt van, nou, laat hem maar doorlopen. Ja, precies. Helaas is onze monitor nog een keer uitgevallen. Misschien kan de regie nog wat hulp sturen en wat hulp sturen. En ons vertellen of we nummer 74 in beeld hebben. Nou, ik denk het wel. Mag ik het hopen? Ik denk dat we nummer 74 in beeld hebben. Ah, Jules de la Tourette. Ja, Bino! Ruud Klein is erbij, ja Ruud. Dit is van de kou, dit gerazel. Ik heb de pillen. En die liggen in het café in de garderobe, toch? Dat best zo wel, bijna. Nog 30 meter, dat beste dan. Ja. Volgend jaar weer, toch? Dankjewel voor het meedoen. Volgens mij is het koud, hè, meneer. Het is koud, hè? Ja, dat is heel koud, ja. Hij vergrond even nog een gans warm café in het organiseren dorp van volgend jaar Mechelen naar de jury. Waar ik me van afvroeg, jury, hadden er winnaar al voorbij zien komen vanmiddag? Ja, ik had hem gezien. Och, wat een geweldige optocht. Nou, als ik hem wat er gezien, maar voor mij zit er winnaar erbij.
Ik had hem gezien, dan met de ganse... Geweldig. Wie komt ze op het idee? Nou, maar ja, goed, er zijn er nog 30 te gaan. Ben benieuwd. Maar voor mij is ze daar langs geweest. En ik vind het ja geweldig dat hij dat zo allemaal gans alleen doet in de Einzelgängeroptocht. Geweldig, een one-man show op een straat. Ja, het is prachtig om te zien. En ik ben benieuwd wat er nog allemaal gaat komen. Nou, Ruud, ik ga wel gauw kijken, hè. Terug naar dich. Hoi, ik ga net precies metgekregen wie de favoriet was van de jury. Maar blijf vooral metschrijven door in Mechelen en strak vanuit aan de punten. Die hebben we natuurlijk met in de eindrangschikking. Durg met de optocht, top nummer 77 volgens mij. Hè? Ja, zeker. Vuurland hebben we Ja, dat was een beetje de vraag van... Vingen de mensen met z'n allen, want het gaat natuurlijk om een ziekte. Gilles dat eruit. Kent ze door dan op zo'n manier leuk met hem gaan. Ik vind het een leuk bedacht, maar ja. Wat er, hij is heel leuk. Hij zit er prachtig goed. Ja. Maar dan mist hij ook een stukje context. Waar je geplaatst. Ja, is het vaak. Inderdaad, het gaat gauw. Om een grap over een ziekte te maken. Maar hij zit er wel prachtig goed. Ja. 77. Hij zorgt hier voor de wagens en de groepen in deze Einzelgängeroptocht. En dan komen ze voorbij. Door Piet Willems uit Schenne. Ja. Die zorgt hier voor de wagens en de groepen. Ja, want die mogen dit erin. Nee, die mogen niet meedoen. Nee. En zo krijgen ze dan toch een plekje in de Einzelgängeroptocht. En hier hebben we de winnaar van vorig jaar. Wat heeft er nou gebouwd? Zo! Een compleet bed. Dat is Frank Hoen uit Oorsbeek. De winnaar van vorig jaar. Dag Frank. De lat ligt heel erg hoog voor mij dit jaar. Eén ding, ik word niet schuld, het wordt de jury. Want die beetje aan de kant, het gaat weer gevaarlijk weer. Kom je best doen, kijk het strakker, hè? Aan de kant allemaal. Gewoon voor weg. Weet je wat dat is in de dag? Oh, nee. Dat is de lattenleed bij Frank Hoen. Ja, hij heeft meer aandacht besteed aan de ingenieuze constructie. Het heeft het er allemaal gemaakt. Ja, de lat die dat toch niet helpt. Dus hij legt de lat hoog. Ja. Ook niet te hoog. Voilà. Dan komt er Frank nog een keer aan. Ik ga eens even kijken. Frank heeft ons precies hetzelfde aan voor de vorig jaar. Ja, zo van herkenbaarheid. Herkenbaar. Ja, maar ja, goed, hij speelt natuurlijk met de actualiteit. Dat heeft vorig jaar gewonnen. Het is niet meer actueel, niet echt actueel, maar wel een gegeven. Ja. Hey, Frank. De jury, ja, zie. Ik ga er niet erbij. Op zich het uit Want vorig jaar heb je de bank overvallen. Toen viel hij zo over zijn bank en dan valt hij niet over een bank, maar op een bed. Ja. Nee, maar ik snap dat het ook heel moeilijk is. Ik huur een Indiaan. Ja. Laten we eens even tot dicht bij de kind, zoals hij meer over vertellen. Zullen we even kijken ja. Hoe het uit, hè? Indianus is aan binnen toe. Ja. Ja, het is... het is wel een beetje sorry natuurlijk. Ja. Het mag een beetje schudden, zie je. Het is tenslotte vast. Het is ook een woordgrap, binnen toe is er binnen toe in die anus. Ja. Ik ga zo ook in trots zien op zo'n... Ik zie me dan aan de laatste van de opdracht ding, toch? Nee. Nee? Komt er nog geen achter dan? Nee, dit is het einde. Een hangen. Een hangen? Dus ja, het is een stevig. Het is een hangen.
En een half sterke zagen we ook wel. En een drol op de stoel gezien. Ja, en een hele stoelgang. Ja, dat is lastig hè, als je een harde stoelgang hebt. Ja. Ik vind het wel een beetje jammer zo bij meerdere. Die heb je dan een keertje met een heel goedkoop aangeprint of zo. Dus als er net gaat meer van Max, die zo'n Duitsblauw tegeltje of zo, dat heeft het net gaat. Nummer 101. 101, wat heet hij? Even kijken op het bord. De burgemeester. En zit er goed Daar is een vlekje op de met. Kijk, verlies jongen. Zo. Kijk maar, die laatste zeebros. Ook een schweinsmasseerder bij verroet. Oké. En zo komen we op het eind van de Eindselganger optocht. Het zal niet alle 7 van Marie. Nee. Of dummen voor voorbij zien komen. Ja, toen zo een mist hebben, wel alle 7 Maria. Ja, is het dezelfde, hè? Nee. Is het dezelfde? De ene had ze alle 7 van Marie en de andere niet. Ook een schuurspasseerder gaat verroet. Gaat verroet. Ja. Is het leuk? Dat is ook leuk, ja. Dat liep alleen maar zo, hè. En dit is de Spaskapel Omzat uit Bouwbak. Ja. Die slissen er op zoek af. Ruud. We gaan de uitslag bekendmaken. Zometeen de jury die hier in Rimburg zit, ook commentatoren van vanmiddag. Maar laten we toch eerst maar eens even schaken naar dat leuke dorpje Mechelen. Naar de caféjury door. Juryvoorzitter, mag ik van u de top 3 van de caféjury in Mechelen alsjeblieft? Ja, Ruud, dat willen we met alle plezier doen nu. Hè. Vanuit Mechelen-Huivers geweldig geamuseerd om te mogen kijken wat er allemaal door in Rimburg plaatsvindt. Maar we willen zeker even vooraf de organisatie van het geheel door in Rimburg hartelijk proficiat wensen en danken. Want wat ze voorgeschoteld hebben, was mooi. Was hartstikke mooi. Maar wel moeilijk, hè, collega's. We hebben hij toch liggen te zweten hè, in het jongen. En de uitslag, dat willen we nu ook al bekendmaken. We willen beginnen met de derde plek. Hè. Dat wordt al de moeilijkste keuze, want dan moest er ergens beginnen natuurlijk. Hè. Nou, de derde plek is geworden met wie kent ze het bedenken? Prima plaats voor nummer 3. Nummer 2? Ja, wat is nummer 2, hè? Jongen, zie ze toch nergens meer. En het sterke punt worden van... En wat weer op nummer 1 hebben we geplaatst. Nou, dat wordt toch een heel moeilijke keuze, maar wel een duidelijke keuze, moet ik zeggen. Dat wordt de... Dat houdt alles aan zich hangen. Alles goed. Ruud, dit wordt het dan. We hebben een taak volbracht als jury. Het was moeilijk, het was leuk, het was heel gezellig. En zeker de sfeer door in Rimburg. Mechelen. Vergunt er van Durg. En wensen u alvast niks met hartelijk van de welkom. uitslag. Mechelen, Straks, hallo. Hey in Mechelen. Het schönste dorp van Limburg. Dit voet gewoon, dit voet gewoon. Doei. Ja, ik moest er even naar de regie of we nog maar een keer naar Mechelen schakelen. En Ze zien weg, Ruud. ik het van dicht. Waar blijft Tom? Ze zien weg. Ja, ik zie nog niks meer. Hallo, Mechelen? Nee, ze zijn echt weg. Ja, Thomas, toe. Er komt nu een fax binnen vanuit Mechelen. Oké. Ik pak je er even bij, de fax. Ja. Ratelt nu binnen. Ja, we hebben de uitslag vanuit Mechelen binnen. Misschien kan Robert Jansen de nummer 3 van dit jaar voorlezen. Nummer 3 met startnummer 18. Kom er! Kom er op nummer 3. Dat is proficiat. Dit is 10 plaats, voorzichtig, dit is een beetje glad. En Jeugdprinses Sneaky geeft echt de trofee overhandigen. Dit mag ze metnemen. Dankjewel. Applaus voor de nummer 3 in Rimburg. Hey. Ik vroeg door Roger Lataster om de nummer 2 die we op de fax uit Mechelen hebben binnengekregen voor te lezen. Ja, al bijna een beetje luguber. Startnummer 63, de kijkoperatie. De kijkoperatie. Is er nog een opereren? Ja. Ja, dat was van de V-Curry. V-Curry. Of is dat op een date? Dat zullen we kennen. Is er daar komt die. Doorlopen. Wij schravelen, maar volgens mij kunnen we eraan. Dat is toen bij de barbecue. Ja, dat is het toch. Applaus voor het is de misschien een verrassing, maar dat is nummer 2 geworden. Proficiat. Mag zij ook zo? Voorzichtig, het kan een beetje aanzien.
Prins Ron, u verhandigt de trofee. En dan gaat er nog een applaus. En dan een roffel van de kapel, want we begonnen door nummer 1, Tom. Ja, je ziet eigenlijk allemaal nummer 1 geworden, laat ik dat even duidelijk maken. Zeker. Zo eerlijk zien we wel. We vonden het een fantastische Einzelganger-optocht. En we kregen vanuit Mechelen met de fax de nummer 1 binnen. Met carnaval ging ik wie een speer, maar nu zit ik er doorheen. Wim Ummeton uit Zerum, nummer 56. Nummer 56. Ik kom er hier uit. Ik kom er hier. Je kunt er aan, joh. Dat Uit is gunstig. Zevenum. Wim Ummeton. Groot applaus voor de winnaar van dit jaar. We zijn er al zo in. Proficiat, jong. Laat geen vlekken los. We kiezen het trofee. Applaus voor de winnaar van dit jaar. En is het nu om het toch even de overdracht naar Mechelen compleet te maken. Dit voor het Limburgs Volkslied. De vlag is neergehouden op de tonen van het Limburgs Volkslied. De vlag mag het ganse jaar wapperen in het organiserend dorp. Nu nog Grimburg, gemeente Landgraaf. Vergrond natuurlijk naar Mechelen, de gemeente Gulpen-Wittem. Met wethouder Fransen van Einzelgangerzaken Gulpen-Wittem. Neervermich, daar kunt je op begaven, hè? Ja, Ruud, dit is gewoon... De vlag komt even langs, maar dat kan zomaar. Ja, dit is gewoon super mooi dat dat naar Mechelen komt. Geweldig. En dat kun je op begaaf, zag ik. Dat is niet alleen de organisatie, maar ook een route van 25 kilometer. Want, zo wie een echte Einzelganger betaamt, gaat de wethouder van Gulpen-Wittem te voet met de vlag onder de arm terug. Het is niet zo goed weer, maar dat gaat lukken, hè? Ruud, dat is geen probleem. Okay. Wethouder Rechterschot van Landgraaf gaat de vlag nu officieel overdragen. Zander maar dan een andere stek voor je door. Wethouder Fransen, ja, ik zal zeggen buitenmars, want ik geet weer de schroot af. Tot volgend jaar in Mechelen, dankjewel. Vergeten.